Van der Duim met een sneeuwbril die hij nu afdoet. Ja, het is natuurlijk lastig, die sneeuw in je gezicht, maar ach, dat is niet het ergste, denk ik, die sneeuwval. De wind is veel erger. We hebben wel eens vaker gezien dat sneeuw ook wel eens de baan goed doet zijn. Schenk won er een Olympische medaille in Sapporo door een verschrikkelijke sneeuwval. Piet Kleine in Innsbruck. Nou, daar gaan we dan. Gelukkig hebben we weer sport hier. En we zijn met z'n allen geweldig benieuwd wat er mogelijk is. En we zijn zeker benieuwd of Duim, Schalei en Vunderink iets goed kunnen maken van het zeer teleurstellende rijden tot nu toe van de KNSB-afvaardiging. 5 kilometer, Olympische Spelen 84, Sarajevo. Go to the top. De eerste rit op de 5000 meter is van start gegaan. Op papier een van de aardigste ritten. Hilbert van der Duim in de buitenbaan. Thomas Gustafsson, de Zweed, in de binnenbaan. Ondankbare taak toch om dit toernooi te moeten openen onder deze omstandigheden. En we gaan eens kijken naar de openingtijd. 19.3 of 19.6 over de eerste 200 meter. Dat zegt nog niet zo vreselijk veel. We gaan eens even kijken naar de doorkomst naar de eerste volle ronde. Twee gerenommeerde steers, zeker. 24-jarige Zweed, 26-jarige Nederlander. Allebei al het nodige succes behaald in hun carrière tot nu toe. En hier komt de 600 meter. 52-2 voor Gustafsson. 52-3 voor Van der Duim. Ik moet zeggen, dat zijn prima tijden, maar ja, valt me erg mee. Baanrecord hier is verleden jaar gevestigd bij het wereldkampioenschap jeugd. Dat staat op 1925 van Bobrov, Sovjet-Rus. Het Olympisch record is 7-0-2-29 en dan staat het naam van Eric Heiden. Hier is de kilometer in 1.25. 8, respectievelijk 9, vlak bij elkaar. Vingers zijn naar beneden van coach Boer. Hij zou niet gokken, heeft hij gisteren gezegd. Ook niet behoudend coachen. Come on, guys! 1400. We hebben al gelijk met Duim nu iets voor. Ja, ik moet zeggen dat die tussentijden mij verschrikkelijk meevallen. Je moet nooit te vroeg met allerlei schema's gaan gooien. Dat zal ik ook nu niet doen. Maar één kleine indicatie. Ze zitten precies op de tussentijden die 2 jaar geleden leidden tot het Nederlands record van Hilbert van der Duim. Dat toen net onder de 7 minuten uitkwam. Ik vind het gedurfd. Coach Boer, zijn naam viel even, was gisteren na de loting nogal aangeslagen. Wilde geen enkel commentaar geven tegen Nederlandse journalisten. Toen bleek dat Van der Duim in de eerste rit moest rijden. Maar toch. 2.33.4. Gustafsson nu weer licht op voorsprong. Om 2.33.7. Het zijn de tijden na 1800 meter. Duim moet niet gaan spelen, hè? Wat hij zo graag wil doen op een 5 kilometer. Een beetje met zijn tegenstander dollen. Nu kan hij komen door die binnenbocht. Maar Gustafsson is attent. Ik denk ook dat ze elkaar zo lang mogelijk zullen meenemen. 3-7-8, 3-7-9, Duim weer voor. Nou, veel gehoorde stelling hier rond de ijsbaan is ook dat de winnaar van deze rit een waarschijnlijke medaillewinnaar is. Ik vind dat nog een beetje voorbarig. Maar ondenkbaar is het aan de andere kant ook weer niet. De laatste keer trouwens dat beide kerels een 5000 meter in toernooiverband reden was tijdens het Europees kampioenschap van Larvik. Van der Duim werd toen daar 7e op de 5 kilometer. En Gustafsson 12e, maar die reed daar niet voluit. U herinnert zich dat. We gaan naar de 2600 meter. Kijk eens wat mooi. Exact, precies gelijk. Schitterende rit, dat is in ieder geval zeker. 3.42. 3 voor beide rijders.
Nu kan Hilbert weer komen. Op die kruising kruipt hij nu naar het Gustafsson toe. Je moet toch proberen eventjes nu iets te prikken, hè? Hoewel Tommy niet zo graag met zich laat dollen. Kijk, je pakt duim 3/10. Beide heren doen niets anders dan schaatsen. Duim is onderwijzer, maar ziet zelden een schoolklas voor zich. Nooit eigenlijk. En Gustafsson heeft opgegeven dat hij student is. Waarin weet hij zelf niet. Duim loopt weg. Gustafsson moet terug trekken door die binnenbocht en even aanzetten. Wie durft, wie kan. Voorlopig hebben de mannen elkaar fantastisch mooi in evenwicht gehouden. Hier komt Duim weer door de binnenbocht. Ja, en als iemand een tik wil uitdelen, als hij dat al zou kunnen en durven, dan zou het nu zo langzamerhand moeten gaan gebeuren. We zijn op weg naar de 3800 meter. Met andere woorden, zometeen nog 3 volle ronden. En daar zijn we weer. 1/10 verschil. Gustafsson weer heel licht voor. Gustafsson zei dat hij zich niet zo lekker voelde. Vanuit het Nederlands kamp alleen maar goede berichten. Iedereen was goed voor de race. Gustafsson zag problemen, zeker in het weer. Hij vindt het niet lekker. En hier komt Gustafsson met een aanval. Nou moet Hilbert aantrekken. Kijk maar, hè. Zie je? Ja, Hilbert aantrekken nu. Doorgaan. Meekomen. Kijk eens. Daar gaat Gustafsson. De demarrage is ingezet. Nou moet hij knokken. Knokken voor alles wat hij waard is. Maar het gaat niet. Het gat wordt groter. Nee, als je ook ziet naar de bewegingen. Ik denk dat Van der Duim inderdaad dit gat niet zo makkelijk meer zou kunnen dichten. Hij is in grote problemen. Kijk maar, dus ineens is er een heel groot gat gekomen. En die binnenbocht zal hem hier niet kunnen redden als we op weg gaan naar de bel voor de laatste ronde. Ik denk dat dit een definitieve knockdown is geweest die Gustafsson heeft uitgedeeld. Tenzij Van der Duim op het laatste stuk. Maar ik geloof er eigenlijk zelf niet meer in. U kunt het ook zien. Moeilijkheden. Grote moeilijkheden voor Van der Duim. 6.37.1 voor de Zweed. Om 6.39.9 voor Van der Duim. Het is gebeurd met onze landgenoot. Tommy kruist om hem heen. Dat is heel duidelijk. En Hilbert zit stuk. Zoals hij zelfde stuk heeft gezeten. Hij komt niet meer vooruit daar op die wissel. En Tommy gaat door. Wat een prachtige aanval was het. Uit het boekje eentje trouwens. Binnenbaantje, poef weg. De 13 erop gooien en doorrijden. Kijk eens naar het verschil. Daar is Hilbert pas bovenin. En Gustafsson rijdt hier naar een eindtijd van 7, 12, 28. Een verschrikkelijke demarrage zette die neer. En Hilbert is leeg af en uit op 7, 19, 39. Dat doet pijn. Dat doet verschrikkelijk pijn, want de conclusie mag overduidelijk zijn dat Hilbert van der Duim zeker geen medaille zal winnen vandaag. Voor Thomas Gustafsson blijkt dat wat mij betreft nog steeds mogelijk. Kijk naar die Zweed. Hoe die in dat laatste stuk, 2,5 ronden voor het einde, een schitterende tik uitdeelde.